Echt prachtig nestje en ja, natuurlijk een schitterend aai. Het is een liepaai, maar het is wel mijn mooiste die ik ooit voel heb. Simon Spriensma van Dokkum had joet het eerste leerpaai van Friesland voen. Het lag in een stuk grijden bij Raad in Noord-East-Friesland. Ja, als dat dan aai is lezen just, ik heb echt een keer knipperen bij de eigen. En ja, wat ik altijd terug die heen, het hart maakt echt even een sprongje. Ja, bijna letterlijk. En ja, het is ongelooflijk. Als het lezen just, ik heb echt even de lijf wat een strieken voor het aai. En ik zie nog een keer, ik zei het je niet jongens, ik zei verrek de leiter, weet je wel? Ja, en als dat, ja, wat er dan terug die heen gaat, ja, dat is gewoon, dat is gewoon machtig mooi. Het waard voen in een stuk land verderop. Een wier-grijdenvogelparadies. Dit is een van onze beste stukken van ons Nijswaardgebied. Het lijkt echt prachtige plasdras op, kroerderijke laan. De kei het de boer in het voorjaar er altijd in stikken een nijs erin. 15 juni laan, dus uitstellen meer inderdaad. Prachtig volle kroeren. Ja, en vorig jaar is het eerste van de wachtje voen. Dat weet ik net. Ik heb nooit de eerste voen. En verrek de leier. En weer een beetje nevens de oude traditie mocht Spriensma van de Midje naar het provinciehuis. Daar kreeg hij uit handen van commissaris van de Koning Arno Brok de zilveren leep uitreikt. En vanzelfs mooi de indexering erbij. Want het is 15 euro. Ja, alsjeblieft. super, dank u wel. Alsjeblieft. Geweldig. Ja, dat is niet natuurlijk. Natuurlijk, hè? Ja.